te koud, dat is te koud. We gaan over op het uitroepen van onze nieuwe jeugdprins. Dus maak even plaats. De familie Ritsen ook even opzien. Nog het weer. En ik zou zeggen, zet hem maar erin.
Ja, die. Het eerste wat de man moet gaan doen is gaan de boksmeisje. Want ja, ik weet niet wat gebeurd is in de doos. Maar ja, de bus heeft een keer een rondje gedraaid. Een beetje de nerven voor. Maar dat maakt niet zo goed. Nerven mixtape, Dean Mures. Zoon van Joyce en van Misha. Een echte sportman, hè. Boksen en voetballen. Dat is in zijn hobby's. En natuurlijk gamen. Maar er zijn nog een beetje KLB. Gewoon te gaan krijgen. En ik wil de voorzitter vragen om de eerst het pak aan te doen. Ja, die Peter op de linker, dan gaan we eerst de Britse-categorie doen. Meneer de voorzitter, want je mag de keep op doen. Goed zo. Ja, meneer de voorzitter, dat je ook de badge opzetten. Ja, die als laatste, de zakken. Ja, die, we zitten nog niet helemaal. Mocht de jeugd gewoon even vragen om hier even op een riekje te komen staan. En dan je wilt stig de proclamatie even aanreiken. Kijk. Jongens, mag ik even aandacht in de zaal voor de proclamatie. Kronkel, 15 januari 2023. Veer, de president en de wiezenraad van 11 van Vastelandsvereniging De Kronkelaren hebben besloten om die de eerste Mures te benoemen als leenheer van Lutterooi, graaf van de Kempje, baron van het Hemeldiek, hertog van de Asgenoutenstraat, jeugdprins van de Kronkelaren en nog meer en nog veel meer. Die zal regeren over het Kronkelaarrijk met zijn riespreuk. Met 3,5 nog bij de jeugdraad en kijken tegen alle prinsen op. Mijn dranken nu uit. De slag geneed springen een halsver van het jaar helemaal los. Allah. Ja! Prins 3, de eerste! Ja, die, hoe dat zo stijgt, gaan we meteen de eerste officiële handeling mogen doen. Gewoon de papa man naar boven halen. Morgen is Joyce en Misha naar boven doen. Ja, Joyce en Misha. Eigenlijk heb ik geen plan man dat je niet nodig, want je kent iedereen, u kent iedereen, maar toch over zo'n geef wat, dat hoort er niet. En ik wil die vragen om de pap als eerste de medaille op te doen.
Klokkenherre brengt goed. Ja, die. En dan moet er maar nog een medaille krijgen, hè. Klokkenherre brengt goed. Ja, die. En omdat ze zo'n leven man hebt, mocht ze de man in de bus gevlogen hebben. Normaal gesproken zou de ballenman van de bühne afkomen. Maar dat gaan we nu niet doen, want we gaan ook de vriend, de bovengroepen voor een fotomoment te maken. Dus iedereen de vriendengroep in de rode backsters, kom even naar boven en dan kunnen we de foto's maken. Waarom? Dus hoort hè. Ja, papa, waarom niet zo bescheiden, gewoon eens even 5 minuten zo staan. Ja, lachen! Lach me zin af! Persfotografen zie ik er ook. Morgen de buitenmars als avondmars voor de vriendengroep van die. Voordat we het programma weer gaan, ben ik nog iemand speciaal boven. Dat is prinses Anne. Leef nu op de kronkel. Gewoon voor de vastelavond te vieren met 2 kanjers. Prins Dien de eerste en prinses Anne de eerste. Dankjewel, anders zou ik je even bekleden, doe ook nog toe.
dan wil ik die vragen om plaats te nemen bij Larry en dan wil ik die ook met het woord geven. Het schoonste stukspel van je leven, dat is de kool, dat is de kool.